We are in one of the 9,000 Dutch dairy farms in the cooperative, located here in the Bible Belt of the Netherlands. Ik ben geboren als een plattelandse boerenjongen. En op mijn 12e crossen, ik kan op mijn negen brommen. De stoppelland, we vleugelen erop. Alles met z'n allen sturen over de kop. Wij broden plaat van de von bij stoer. You're probably wondering how I ended up in this situation. In 2016, during my study abroad in Prague, I met Herman from the Netherlands, and he told me to visit his family farm one day. Al die tuinvark met de trekkers op de boerderijen. Of met een biggie bij de heup, maar kiezen bij die vrede sporten vullen op verkoren grond. Kregen regelklappen, maar we schoppen